Kinderen geboren in het huwelijk kunnen voortaan zowel de achternaam van hun vader als die van hun moeder dragen. Volgens een voorstel tot wijziging van het burgerlijk wetboek. Dit voorstel werd gisteren door de ad interim minister van Justitie en Politie, David Abiyamofo, bekendgemaakt tijdens de behandeling van het ontwerp burgerlijk wetboek en andere gerelateerde wetgeving in de Nationale Assemblée. Momenteel krijgen kinderen die worden geboren in het huwelijk automatisch de achternaam van hun vader. De moeders worden achtergesteld zonder voldoende rechtvaardiging. In het oorspronkelijk ontwerp was de keuze beperkt tot de naam van de vader of de naam van de moeder. Maar in de nota van wijziging wordt voorgesteld, onderdeel A onder 2, dat ook de combinatie kan worden gekozen. En in de meeste landen in onze regio, de Zuid-Amerikaanse regio, krijgen kinderen ook de combinatie, voorzitter. Als ouders het niet eens zijn, bijvoorbeeld over de volgorde bij een combinatie, dan kunnen zij dat voorleggen aan de rechter. De rechter neemt in elk geval een zodanige beslissing als hem in het belang van het kind wenselijk voorkomt. De bewindsman haalde verder ook aan dat binnen de wetgeving er ook gestreefd wordt naar eenheid van naam binnen het gezin. Hiermee kunnen voorkinderen ook de naam dragen van hun andere broers en zussen. Soms kunnen er bijzondere omstandigheden zijn die een bepaalde richting wijzen, bijvoorbeeld de aanwezigheid in het gezin van kinderen uit eerdere relatie met een bepaalde naam. In het uiterste geval, voorzitter, moet het lot beslissen. Kinderen willen in het algemeen dezelfde naam als hun broers en zusters. Daarom is het beginsel van eenheid van naam in het gezin neergelegd in het ontwerp. De naamkeuze voor het eerste kind geldt ook voor volgende kinderen van dezelfde ouders. Deze bepaling geldt niet voor kinderen die buiten het huwelijk zijn geboren.